Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Meerse Papier. We zijn van Noord naar Zuid gereden en komen weer terecht in iets waar we iedere dag mee te maken hebben, maar waar we veel te weinig of bijna niks van weten. Papier. Hoe maak je dat? Ik ga met iemand praten die er helemaal mijn van is en er alles van weet. Jacques Giesen van Meerse Papier. Hey, welkom. En hier begint jouw feestje mee. Ja, dit is papierpulp. Ja? Dat kopen we over heel de wereld en daar maken we hier hele mooie papieren van. Dat koop jij over heel de wereld. Ja. Maar waar wordt dit dan van gemaakt? Het wordt gemaakt van bomen. Bomen. Ja. Dus hier staan allemaal oude bomen. Nou, oude bomen, zeg maar gewoon. Het is gewoon een aangeplant bos wat gebruikt wordt om pulp te maken. Oké. En dan gaan we de rest in. Ja. Fibria, halijn, waar staat dat voor? Ja, we hebben verschillende soorten pulp waar we dus afhankelijk van de papierkwaliteit zeg maar een recept hebben om die kwaliteit te maken. Je hebt verschillende eigenschappen van bomen. Bomen die snel groeien, bomen die langzamer groeien. En dan krijg je verschillende eigenschappen in de pulp. Gebruik je ook bomen uit Nederland? Nee, dat is geen pulpfabriek in Nederland. Waar komt die halijn bijvoorbeeld vandaan? Halijn komt uit Scandinavië. Is dat een kwalitatief goede pulp? Dat is een boom die langzaam groeit, zeg maar, ja? en dat dus een hele sterke eigenschappen heeft. We hebben ook bomen uit Brazilië die heel snel groeien waar het warm is. En dat is de eucalyptusboom en die gebruiken we meer zeg maar, voor vulling. Wat is de beste kwaliteit? Het papier uit Meerse Papier. Ja, de. Hier maken jullie de rol voor watermerken. Ja. Zeg ik het nou goed? Ja. Ja, want het is best ingewikkeld. Wat is een watermerk eigenlijk? Een watermerk is een plaatselijke verdichting van de vezel. En die geeft een licht-donker effect. Ja, wat je op als je gaat trouwen, wel eens ziet op chic briefpapier, in geld zie je het natuurlijk ook. Ja. Maar het voelt aan als een beetje ouderwets. Nou, toch is het niet ouderwets. Zeker zeg maar, in het internettijdperk. Het is een enorme beveiliging voor documenten. Dus als je dus een factuur uitstuurt met de watermerk in, dan ben je extra beveiligd. Het is uniek. Maar wat hier ligt is ook uniek. Het is ook uniek. En ik herken onze toekomstige koning. Ja, we zijn nu het watermerk aan het maken. Zeg maar, met het hoofd van Beatrix en Willem-Alexander erin. Wat prachtig. En waar gaat dat naartoe dan? Nou, we hopen dat iedere Nederlander zeg maar, een brief krijgt op ons watermerkpapier. Wauw. Ik kan me toch niet voorstellen dat die pulp... Gaat hier linea recta in? Ja, hier zie je de pulp. Dus wat hier ligt is 1 orde, dat is 1000 kilogram. Ja. Het gaat hier in de pulpen. Het gooit er gewoon hierin? Ja, nou, eerst komt er water in en dan gooien we die pulp erbij. En de mixer staat aan en dan komen de kleurstoffen bij. En dan krijg je een soort papierpulp. En nu is het groen, dus dat is een bestelling van een klant. Ja. En hoe maken jullie die kleuren dan? Hoe bepaal je dat? We hebben een kleurenlaboratorium waar we een recept ontwikkelen om die kleur te maken die de klant vraagt. Dat zijn eigen kleuren van Meerse Papier. Die kan nergens anders gemaakt worden, of wel? Nou, die kleuren kunnen misschien wel ergens anders gemaakt worden, maar niet in de kleine oplagen zoals wij het kunnen. Wij kunnen 1000 kilogram klantspecifiek op kleur maken. 1000 kilogram is... Dat is ongeveer 2 pallets. Dat is een relatief kleine hoeveelheid. Ja, daar zijn we echt uniek in de wereld in. En waarom doen jullie dat? Je kruipt in een niche en dat is zeg maar een maatwerk leveren, in dit geval een specifieke kleur. En dat is ook de reden waarom we zeg maar, een toekomst hebben. We zijn hier nu bij de mengkist. Dus na de pulpen komt het in de mengkist. En de kleurmeester is nu aan het beoordelen hoe de pulp is. Hij is de kleurmeester. Ja. En wat moet hij nou beoordelen dan? Hij zal dadelijk kijken of de kleurconsistentie goed is, of de hechting goed is. Hij is nu even uit een andere werkkist ook een monster aan het pakken. En die legt hij er dadelijk naast. Om te vergelijken of het dezelfde consistentie is. In dit geval hebben we een order die groter is dan 1 ton. Oké, en dan moet het precies goed zijn.
Dat is bizar dat dat zo ambachtelijk nog gebeurt. Ja, ze maken ambachtelijk industrieel papier, maar dat is ook onze kracht. Waar komt dit nou vandaan? Nou, bovenuit die werkkist Ja? die we gezien hebben, Ja. daar is nog meer water bij gegaan. En nu hebben we hier het begin van de papiermachine. We hebben hier bijna alleen maar water, nog maar 1% vezels. En vervolgens wordt de hele machine, de papiermachine, gebruikt om het water er weer uit te halen. Dus dit is eigenlijk nog helemaal vloeibaar. Ja, helemaal vloeibaar. En door het doek heen, een zeef, zie je wat eruit valt, is allemaal water. En het water wordt weer gebruikt om het te verdunnen. Dus we moeten die kant op. Ja, die kant. Je hebt de hele tijd het idee dat ik in een soort trein zit, een stoomwals. Stoomwals. Ja, wat gebeurt hier nou? Het zijn persen. Nou, het zijn eigenlijk hele grote cilinders waar we van binnenuit stoom inblazen en die maken dan het papier steeds droger. Dus hoe verder we naar achter komen, wordt het papier steeds droger. Maar waarom gaat het nou zo? Het papier wordt steeds droger, maar er is stoom in de cilinders en die heeft een contactoppervlak nodig. Dus daarom gaan we ook die baan voeren, anders zou die papiermachine heel erg lang zijn. Tot helemaal aan het einde, maar aan het einde is het papier. Ja, is papier, ja. Dit is eigenlijk nog maar een fragment van de hele fabriek, hè, wat we gezien hebben. Ja, wat je nu hebt gezien is ongeveer de helft van de fabriek. De helft. Ja. Maar we hebben ook nu de helft van jou gezien, de directeur. En nu wil ik nog een stukje van de man zien, Jacques de Man. Hou je van rosé? Ja, lekker. Komt goed uit, heb ik bij me. We gaan het park in bij het beroemdste beeld van Meersen zitten, de fontein. Oké? She came from the north, I traveled a day. Said she had something of value to say, and that's why. We gaan even terug naar 2008. Toen nam jij een failliete fabriek over. Je had een fantastische positie. Je was directeur bij Solvapac in Sittard. Dan denk je, man, waarom doe je dit? Ik heb hier natuurlijk vroeger gewerkt. Het is mijn eerste baan geweest. Verliefd op de fabriek geworden, verliefd op de producten. En via Solvapac ken ik eigenlijk maar alle concurrenten in dit segment. En ik vond eigenlijk altijd Meers de beste papieren hebben. Dus toen het ten onder ging, ja, toen was eigenlijk vrij snel de keuze om te kijken of het konden kopen en door konden zetten. Maar dan kocht je een failliete fabriek. Ja. Stonden de spullen er nog? Nee, de machines stonden er nog wel. Dus die hebben we gekocht uiteindelijk. En, want zo'n machine, die heb je zelf gezien, die kun je niet verplaatsen. Dan is het einde van de fabriek. Ja. Dus er werkte niemand meer. Er was zelfs geen stukje papier meer in de papierfabriek. Maar het zijn ook hele bijzondere machines, hè? Want het zijn de enige machines, toch? Maar er zijn wel meer papiermachines. Op dit moment geloof ik iets van 550 nog in Europa. Maar normale machine, nieuwe machine is een hele brede machine van 10 meter. En op een 10 meter brede machine kun je geen specialiteiten maken in kleine batches. Dus een type machines wat wij hier hebben, daar staan er misschien nog 20 in de wereld. Wat ik ook heel apart vind, is dat jullie mondiaal werken. De wereld kent Meersen. Ja. Doen ze wel genoeg in Limburg voor jullie? Met jullie? Nee, heel weinig. Heel weinig. Ja. En soms doet het ook echt pijn. Ja. Ik geef wel als voorbeeld de Universiteit van Pretoria, die gebruikte ons papier om zijn cijferlijsten te printen. En de Universiteit van Maastricht, die deden tot een jaar of 5 geleden. En dat vind ik soms wel erg jammer. Waar wil je naartoe met Meersen papier? Over 5 jaar zit ik hier weer op het bankje met jou. Ja. En hoe staan jullie er dan voor? Nou, op dit moment hebben we slechts werk voor 1/3 van onze fabriek. En over 5 jaar dan zitten we weer op maximale capaciteit. Dan draai je 3 papiermachines vol continu 7 dagen in de week. Dat is mijn doel. Maar ik heb gehoord dat de Chinezen komen. Dan komen die overal. Want jij bent ook met ze in gesprek. Nou, er wordt wel eens gezegd van alle maakindustrie die verdwijnt naar China of India. En ik zeg altijd van ik ga ervoor zorgen dat China bij ons gaat bestellen. En zeker omdat het producten zijn die niet eens in China geproduceerd worden. Ja. En daarom gebruik ik wel heel vaak het voorbeeld van die Chinezen die komen. Ja. En die komen met orders. Die Ja. komen niet hier om de technologie weg te kapen. She came from the north, I traveled a day. Said she had something of value to say, and that's why. Je werkt samen met je vrouw. Eigenlijk 24/7, maar ik heb haar gebeld en ze zegt we hebben wel ieder ons eigen terrein. Natuurlijk. Waar heb je je vrouw leren kennen? Op de middelbare school. Ja, en waar stond die middelbare school? Die stond in Veldhoven, in Brabant. Je bent helemaal geen Limburger. Nou, ik ben in Limburg geboren. In Noord-Limburg. Ja, waar in Noord-Limburg? In Aaien, Ja? een klein plaatsje aan de Maas. Mijn vader heeft altijd bij Philips gewerkt in Eindhoven. En toen ben ik vrij jong verhuisd naar Veldhoven. En toen mijn vriendin die ik ontmoette ging in Maastricht studeren. En toen ben ik een beetje verliefd geworden op Maastricht. Die vriendin, nu vrouw. Ja, destijds Die je ooit gekust hebt, denk ik, in het fietsenhok.
Of niet? Waar was jullie eerste kus? Ik denk het wel. Nou, dat was niet fietshok, nee. Nee? Je bent ook vader. Ja, Je hebt 2 dochters Ja. in de leeftijd van. 11 en 13. Hoe is dat? Leuk, hartstikke leuk. Ga jij niet die vader worden die dan later zegt... oh, ik had wat vaker thuis moeten zijn? Nou, ik probeer zoveel mogelijk thuis te zijn en ook de tijd te verdelen. Maar goed, het is natuurlijk een hartstikke hectische baan. Dus ik denk dat ik pas kan beoordelen als ik straks oud ben of als de kinderen klagen. Oké, Ja. als jij nou oud bent Ja? en de kinderen zouden samen op een bankje Ja, in een ja. park zitten... en jij zou kunnen horen wat zij zouden zeggen... hoe wil jij dan dat zij jou later herinneren? Ja, gewoon als een perfecte vader. Die er was, zeg maar, als hij nodig was. En maar ook niet overdreven aanwezig was als hij niet hoefde. En wat is de belangrijkste waarde die je hun wilt meegeven? Als je het samen doet. Samen doen. Als je het samen doet. Niet alleen. Altijd. Altijd. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Meerse Papier.